Niet ver hier vandaan staat het kasteel van Beersel. Het silhouet van deze indrukwekkende waterburcht vinden we terug in het logo van brouwerij Oud Beersel. Als kleine gast ging ik met mijn vader af en toe naar Oud Beersel geuzen kopen, oude kriek kopen, om de voorraad in te slagen voor thuis. En met de vrienden gingen wij regelmatig eens op café in Brussel, zoals in Le Zageman bijvoorbeeld, een goede fles geus drinken. Op een bepaald moment, begin 2003, zei de baas van Le Zageman tegen mij: "Kijk Gert, het zijn de laatste flessen van de brouwerij. De brouwerij is ondertussen toe. Dus volgende keer, als je hier gaat komen, ga ik u spijtig genoeg dat bier niet meer kunnen serveren." Het doek was inderdaad gevallen over Oud Beersel. De neef van de toenmalige eigenaar had in 2002 de roerstok aan de muur gehangen. Na lang overleg besloot Gert Christiaans de brouwerij over te nemen en dit cultureel erfgoed te bewaren. Op 25 november 2005 werd tijdens een heuse sneeuwstorm de poort van de brouwerij heropend. En 2005 hebben we met de heropening van de brouwerij Bersalis gelanceerd. Bersalis is een oud middeleeuwse naam voor Beersel. En de Bersalis Triple die we dan gelanceerd hebben, is het bier dat ons eigenlijk helpt om de brouwerij verder te brengen, om de traditionele lambiekbieren terug op te starten. En zelfs vandaag de dag nog helpt dat ons om te kunnen groeien en onze traditie te kunnen laten voorbestaan. Dat het Gert menens was met de brouwerij en de traditie was al snel duidelijk. Want begin 2006 trad Oud Beersel toe tot HORAL, de Hoge Raad voor Ambachtelijke Lambiekbieren. Hier in de brouwerij concentreren we ons voornamelijk op het traditionele gedeelte van de lambiekproductie. Wat houdt dat in? Dat is de spontane gisting. De rijping van het bier op de houten vaten tot 3 jaar. En de assemblage, het mengen van jonge lambiek met oude lambiek voordat het op fles gaat. Fles gaan werken we samen met andere brouwerijen, omdat we dan de technologie en de grote installaties kunnen gebruiken, zodat we een constante kwaliteit hebben voor ons traditioneel product hier. Het was van 2002 geleden dat er in Oud Beersel nog oude geuzen en oude kriek werden geproduceerd. Maar na 5 jaar onderbreking was het eindelijk zover. In 2007 hebben we terug de oude geuzen en de oude kriek officieel gelanceerd. Van het moment van lancering hebben we internationale prijzen in de wacht geslepen. Zie je dat de bieren, de traditionele lambiekbieren van Oud Beersel, maar ook alle traditionele lambiekbieren eigenlijk, terug bekend beginnen te raken in het buitenland. Dat buitenlanders, Amerikanen, maar ook Denen, Zweden, Italianen, Engelsmannen naar de brouwerijen komen bezoeken, omdat ze gepassioneerd zijn door die heel traditionele methode van lambiekproductie. Om aan de stijgende vraag naar oude geuzen en oude kriek te kunnen voldoen, zonder dat daarbij de kwaliteit uit het oog wordt verloren, werd flink geïnvesteerd in onder andere een nieuwe installatie om de houten vaten te reinigen en in heel wat voeders. Dit zijn grote houten vaten van 4000 tot 5000 liter, waarin de lambiek kan vergisten. Lambiekbieren zijn eigenlijk uniek in smaak. Die hebben een zekere zuurigheid, wat volledig weggaat van de maatschappijen waar dat er zoveel suikers in gebruikt worden vandaag de dag. Als je die smaken gaat evalueren van lambiekbieren, ga je op toetsen van champagne komen, spontaan gegiste cider, eigenlijk allemaal natuurlijke producten die volledig teweeggebracht zijn door de spontane gisting. Die unieke smaak ga je eigenlijk in bijna geen ander product gaan tegenkomen. En dat we dat hier, een product van onze bodem, hier in onze streek, kunnen maken, produceren, proeven en delen met elkaar, is gewoon een waar genot. Het kasteel van Beersel is een van de weinige goed bewaarde voorbeelden van middeleeuwse krijgsbouwkunde in ons land. Het slot fungeerde als vooruitgeschoven vesting ter verdediging van Brussel. De waterburcht met klassieke burchtversterking staat er nog zoals het eruit zag tegen het einde van de 15e eeuw. Het werd nooit tot lustlot verbouwd. Als bezoeker ervaar je meteen hoe men leefde in een middeleeuws versterkt kasteel. Voor meer informatie kan je terecht bij Toerisme Pajottenland, Zennevallei.